Wij gaan jullie de leukste plek in Leiden laten zien waar je het laat kunt maken. Dus kijk deze video vooral even af. Hallo. Hi. Hi joh. Stefanie. Neem plaats, neem Hallo. plaats. Dankjewel. Beetje zenuwachtig? Een klein beetje. Komt vast goed. Nou, we zitten hier. Ja, Jazzcafé De Twee Spiegels. Onwijs leuke plek. Ben je wel eens geweest? Ja, zeker. Ja. Jij ook? Ja, maar ik weet dat ze hier live muziek spelen en dat heb ik nog niet meegemaakt. Oh. Maar jij? Ja, zeker wel een paar keer gehoord. En is het echt zo gaaf als ze zeggen? Ja. Leuk. Ja. Wat maakt jouw studententijd nu al onvergetelijk? Mijn studievereniging, denk ik. Ja? Want Ja. jij zit? Ik zit bij de Leidse Biologenclub. Ik studeer biologie. Leuk. En ik heb daar eigenlijk al mijn vrienden ontmoet. En hele leuke mensen leren kennen. Studiereis geweest. Naar? Schotland dit jaar. Gaaf. Ja. Leuk. Dus ja, dat heeft het wel een onvergetelijke tijd gemaakt. Het is ook lekker actief en Ja. ook buiten de studie om. Ja, Dus zeker waar. wat gaaf. Ja, ik doe dit jaar een bestuur bij de oudste en gezelligste muziekgezelschap van Nederland, Sempre Crescendo. Ik kijk ook echt terug op een fantastisch bestuursjaar, gecombineerd met studie. Het ging ook helemaal goed. Oké. En dan ook nog fantastische projecten neergezet, waaronder het Leids Grachtconcert afgelopen zomer. Ja, op de Singels hier op het Rapenburg. En daar hebben we een half jaar naartoe gewerkt met stukken. En hebben we met Douwe Bob en andere gastartiesten Wauw. gezongen. Alle singles waren vol. Was jij er ook? Ik zat volgens mij toen bij de Keizer op het terras. Ik denk dat ik langs gelopen ben. Misschien nog net Ja. gehoord ergens. Wat leuk, ja. Nou ja, en dat is gewoon ontzettend gaaf. Als je ziet dat het studentenleven ook nog eens met de rest van Leiden, de inwoners van Leiden, gewoon gecombineerd kan worden in dit soort projecten. Ja. En dat je al die lachende gezichten ziet en mensen die naar je toe komen en zeggen goed gedaan of oh ja, daar was ik bij. Dat is onwijs leuk. Ja. Dus dat zijn wel de hoogtepunten. Wat voor soort optredens zou je hier nog wel eens willen zien? Nou ja, ik ben hier niet vaak geweest, nog moet ik zeggen, met de optredens. Maar ik zie hier dingen, posters staan van de Jazzweek. En dat lijkt me heel leuk om hier een beetje concours of wedstrijden mee te maken. Dus misschien juist onbekende artiesten. Dat is een goeie. Ja, je hebt ook bekende artiesten, dat is ook altijd Ja. gaaf. Maar goed, dat is, je hoort ook vaak dat veel artiesten zijn begonnen in de studententijd. Dus Ja. je kan er maar beter vroeg bij zijn. Absoluut. Dus, en jij? Ja, ik schrijf zelf veel gedichten. En ik heb 1 keer een avond een klein optreden gedaan dat ik ze ging voorlezen. En dat was in een hele avond, een soort avondvullend programma met gitaarmuziek en klein kunst. Wat leuk. Ik zit ook bij de studenten toneelvereniging. Dus het lijkt me leuk om zoiets hier te zien. Ja, wat gaaf. En ik denk ook, dit soort cafés hier in Leiden, die stimuleren dat ook alleen maar van de culturele projecten vanuit de studenten. Ja. Dus dat is onwijs gaaf. Ja, er worden hier ook vaak bandjes, ken ik, dat mensen met bandjes hier worden uitgenodigd om te gaan spelen. Zeker waar. In de Spiegels of in de Keizer inderdaad. Dus dat is toch ook altijd een Echt een droomplek. broedplaats. Ja, een broedplaats voor talent. Zou je hier je avond beginnen of afsluiten? Nou, ik ben zelf van het afsluiten in cafés. Dus lekker thuis even helemaal je tijd nemen, lekker eten. Een beetje douchen misschien, even een goed outfit aantrekken en dan gewoon hierheen te gaan. En niet meer na te denken over op tijd weggaan. Gewoon wanneer het café klaar is, dicht gaat, dan gaan wij er ook uit. Wat is het gekste wat je hier ooit hebt gezien? Ik denk toch wel alle verklede studenten. Als je gewoon niet vermoedend door de stad loopt en je ziet een hele kudde aan piraten of weet ik niet, ja, wat is er nog wat. De zesjes hebben we Ja. ook wel eens zien lopen vandaag weer. Ja, ongelooflijk. Een soort klein Amsterdam Ja. wordt het dan. Ja, Hè? zeker waar. Ja, dat is gek. Heb je wel eens mensen in de grachten zien zwemmen hier? Ja, Of springen? ja, ook wel. Ja, dat blijft, vind ik Zelf ook ook altijd. gedaan trouwens. Ja? Ja. Afgelopen als iets zag ik ze wel weer zwemmen in de gracht, mensen. Het was ook wel heel warm, dus ik dacht, zal ik? Maar Nee. ik laat het lekker aan mij voorbij gaan. Nee, het gekste wat ik heb meegemaakt is een filmpje dat ik tegenkwam van een vriend van mij, een maat. En die was de kerk opgeklommen met een stijgers. En die filmde vanaf het dak in de avond en ik had het de volgende ochtend pas gezien. En dit was, ik zag het niet echt aankomen, maar Nee. het was, ik had veel vragen. Ik heb een antwoord gekregen, dus het is ook waarschijnlijk helemaal goed gegaan. Oké. Maar dat was toch wel heel bijzonder en dat is toch Ja. ook wel, als ik denk aan studentenkozen avonturen, dan is dit zeker wel één in de top.
Ja, dat is zeker goed. Eens of oneens? Meedoen met de LCIT is een must. Ja, dat is wel een must voor mij. Ik heb dus zelf nooit de LCIT gelopen. Het was corona helaas. Dus het was online. Het was wel één fysieke dag, maar ik had me ook te laat ingeschreven, dus ik kon helaas niet meer meedoen. Maar daarna heb ik 3 keer crew gedaan, 2 keer media crew bij de als LCIT-commissie. En toen heb ik eigenlijk wel alles ingehaald, de stad alsnog supergoed leren kennen. Ja. En ondertussen kende ik Leiden ook al wat beter, dus dan... Ook dankzij de LCIT, denk je? Ja, zeker waar. Mijn antwoord is dan ook ja, het is echt zeker een aanrader om dat te doen, de LCIT bij te wonen. Het is op een hele makkelijke manier, zonder dat je jezelf echt hoeft voor te bereiden. Ja. Leer je gewoon alle gave cafés en leuke plekken van Leiden kennen. De verenigingen ook. Er is een informatiemarkt, wat er ook wel gaaf was. Daar heb ik ook mijn vereniging leren ontdekt. Ik wist ook niet echt van het bestaan af. Nee. En het was ontzettend leuk, ik kwam ze tegen en ik dacht, ja, dit klikt. En zodoende ben ik gewoon het Leidse studentenleven ook ingerold. Dus het is voor mij ook handig geweest, slim geweest dat ik het heb gedaan, ja. Ja, en een aanrader voor volgende studenten. Absoluut. Dat was weer de laatste vraag. Oké, nu al? Dat ging snel. Ja. Dat was gezellig. Ja, dat was heel gezellig. Tot in de Twee Spiegels, op het podium een keer. Yes, tot in de kroeg. Hey.